Werken bij het Speelderbos is heel erg leuk. Geen dag is hetzelfde. We werken met een erg leuk team. Hier kan ik mijn creativiteit kwijt. Jij maakt het verschil. Werken in dit team geeft heel veel voldoening. Het is heel dynamisch hier. Het geeft heel veel energie. Het kan zijn dat je de ene avond in het restaurant staat, de andere avond op de zalen. Het is hier nooit saai. Dat je in de bar staat, dat je een borrel oppakt voor zakelijke gasten of een klein familiediner hebt in de weekenden. Het kan zijn dat je 's ochtends begint met een rondleiding. Ik maak de kamerlijsten, ik stuur de dames aan. Daarna een aantal offertes gaat maken. Check de kamers, waar het kan en waar het nodig is. Dat we een afdelingsoverleg hebben. In die bespreking zorgen we eigenlijk voor dat alle details van de groepen worden doorgenomen. Maar kijken we ook van waar kunnen we nou nog een extra wauwmoment creëren voor de groep. Wat ook leuk is dat we veel events hebben waar live cooking bij is. Het restaurant draaien we gemiddeld tussen de 80 en 100 gasten. Soms hebben we een heel intiem diner voor 2, maar soms hebben we ook hele grote groepen. En het is dus ook echt van alles. Het zijn de gasten die 4, 5 gangen gaan eten, tot aan de families die om 6 uur aan tafel komen. Kinderen naar het kinderbuffet laten gaan. Geen dag is hetzelfde. Het is heel gevarieerd. Goedemiddag, ik spreek met Simone van Bilderberg Hotel het Speelderbos. Het fijne ook in het werk is dat iedereen zijn eigen verantwoordelijkheden heeft en ook eigen beslissingen mag maken. Bij Speelderbos kun je echt je eigen ideeën kwijt. Dus dat zorgt er eigenlijk voor dat je toch wel trots bent op het werk dat je aflevert. Wat je nodig hebt is creativiteit. Mijn werkdag is eigenlijk iedere dag anders. Je moet kunnen presteren onder druk. Wat het daarnaast nog super leuk maakt om hier in het Speelderbos te werken is de interactie tussen de verschillende afdelingen. Ik werk hier met heel veel leuke collega's. Bijvoorbeeld aan het eind van de avond dat we de kids een ijsje laten maken in de keuken. Dat we dan samen doen met de koks. We kunnen van elkaar op aan. Iedereen heeft de neuzen dezelfde kant op. Het mooie aan deze locatie is dat alles onlangs gerenoveerd is. Nieuwe kamers, nieuwe badkamers. Waardoor je eigenlijk ook met trots de locatie kan verkopen. Alle kamers zijn geworden in de Riviera Maison-stijl. Het is echt een feest om hier te mogen werken. We werken samen aan de ultieme gastbeleving.